De Tilly Likes, die hier in Rotterdam binnenvaart, is een zichtbaar bewijs van de snelle veranderingen in de internationale vrachtvaart. Het schip vervoert niet alleen honderden containers, maar is tevens moederschip voor maximaal 38 bakken, die volgeladen worden meegevoerd en via de open achtersteven te water gelaten kunnen worden. Hoezeer het containervervoer in de laatste jaren is toegenomen, bewijst deze opname van een van de vele Rotterdamse terminals, waar de grote laadkisten bij duizenden worden gelost en geladen. Daartoe beschikken deze stations over speciale hefbruggen. De metalen laadkisten, die een gemiddelde inhoud van zo'n 20 ton hebben, worden naar een tijdelijke opslagplaats gereden, waar ze gesorteerd worden voor verder transport per vrachtauto, trein of schip. En terwijl de containers gelost worden op de kade, is men elders op de Tilly Likes bezig met het uitladen van de bakken, die ieder 30 meter lang, 11 meter breed en zo'n 5 meter hoog zijn. Het schip is zo geconstrueerd dat de bakken die over 3 dekken verdeeld zijn, 2 aan 2 naar de achtersteven gerold kunnen worden, waar ze op een platform van een open lift worden geplaatst, waarmee ze in het water worden neergelaten. Het hele proces van uitrijden en te water laten duurt voor 2 bakken maar ongeveer 3 kwartier. Ze kunnen rechtstreeks via de Rijn naar Duitsland of via de Zeeuwse wateren naar Antwerpen worden vervoerd. Maar vaker worden ze van het moederschip, dat ook wel kangoeroeschip wordt genoemd, naar overslaghavens in Rotterdam zelf gebracht. Zeker als ze gemengde lading voor diverse ontvangers bevatten. Elke bak heeft een laadcapaciteit van ongeveer 800 ton. De Rotterdamse haven, waarin de kangoeroeschepen geregelde verschijningen zijn geworden, heeft zich op tal van manieren aan de veranderingen aangepast, waardoor bijvoorbeeld ook de bakken snel gelost kunnen worden. Terwijl hier in de Prins Willem-Frieso-haven de honderden tonnen stukgoed worden uitgeladen, worden elders in de haven volgeladen bakken aan boord gebracht van de Tilly Likes, die binnen 24 uur weer uit Rotterdam kan vertrekken, terug naar Amerikaanse havens aan de Golf van Mexico. Het is een revolutionaire ontwikkeling, dit transport met kangoeroeschepen, die in één reis net zoveel stukgoed kunnen meenemen als 3 conventionele vrachtschepen.